Johnny was helemaal weg van Georgette, die hem bediende bij een snel buffet. Hij wou haar vragen, maar tot zijn verdriet, als hij haar aankeek dan dorst hij niet. Moedeloos vroeg hij zijn vader om raad, die zei toen dadelijk kordaat: bij zo'n buffet is je kans onbegrensd. Zeg als ze vraagt wat je wenst, wil jij een beetje van me houden en met me trouwen, en met me trouwen. Al worden we nog zo oud, ik geef niet om geld of goud, als jij een beetje van me houdt. Wil jij een beetje van me houden en met me trouwen, en met me trouwen. Al worden we nog zo oud, ik geef niet om geld of goud, Als jij een beetje van me houdt. Anneke zei, had ik maar 1 miljoen, nou ik wist best wat ik dan zou doen. Dan droeg ik jurken van vat uit Parijs, was me voor schoenen geen prijs te grijs. Toen zuchtte Peter, wat heb je aan geld? Ik ben op geld niet gesteld. Het enige dat me geluk brengen zou, zit in dat hartje van jou. Wil jij een beetje van me houden en met me trouwen, en met me trouwen. Al worden we nog zo oud, ik geef niet om geld of goud, als jij een beetje van me houdt. Wil jij een beetje van me houden en met me trouwen, en met me trouwen. Al worden we nog zo oud, ik geef niet om geld of goud,